Op dinsdag 15 november 2022 werden 200 bereidverklaringen uitgereikt aan zorgpersoneel van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo AZP. Dit project, Kavels voor het zorgpersoneel in Suriname, werd geïnitieerd door arts Fabian Emmanuel en de vakbond bij het ziekenhuis. President Chandrika Persat Santokhi was ook aanwezig bij dit heugelijk feit en zei het volgende in zijn toespraak. Vanaf 21 jaar mag iedereen aanvragen. 70.000 online aanvraag van 21 jaar en ouder. En meer dan 5.000 hebben we al gehad. En we hebben gezegd voor einde van dit jaar zouden nog totaal nog 5.000. Vandaag is het. We hebben recentelijk een paar 1.700 gehad. Maar weinig gaan volgende week. Hoeveel gaan we daaruit rekenen? 1100 Marowijnen, dan gaan we weer Nikeri Saramaka en zo gaan we elke maand naar alle districten, elke Surinamer krijgt een stukje grond. Dat hebben we beloofd en dat realiseren we. Maar de bondsvoorzitter heeft een heel belangrijke uitspraak gedaan en we zullen vragen dit altijd te gebruiken en dat alle andere vakbonden dit ook moeten gebruiken. De regering kan niet alles. De regering heeft dat geld niet. Wij als volk moeten ook wat doen. Heel belangrijk. Maak er een mooie slogan van. Dit is leiderschap tonen op basis van eerlijkheid. Dit is een situatie. We kunnen niet meer geven dan wat we hebben. De hele wereld zit in een crisis. En gezond eten hoeft geen duur eten te zijn. Goed leven hoeft niet duur te zijn. Bewegen kost 0 cent. Die dingen kunnen we ook doen. En natuurlijk als je daarbij een stukje grond hebt, dan geeft dat jou ook een stukje bevredigend gevoel. En zo moet je die relatie zien. Namelijk een grond die bijdraagt tot een stukje zekerheid in leven. Omdat elke mens eerst zekerheden zoekt in jouw leven. Je wil zekerheid hebben op het gebied van bestaan, je werk, je salaris, je inkomen, je huis, je gezin, je kinderen, je personeel, je auto. Dat zijn die basiszekerheden die mensen zoeken. En heel wat dingen zijn importdingen, waar we als regering soms niks kunnen doen. Dat noemen we die importinflatie. Maar migado, want groei kan niet toch? Een grond is toch niet onderhevig aan wereldmarktprijzen en wereldinflatie en importinflatie. Die dingen zijn er. Suriname is meer dan 165.000 vierkante kilometer groot. Met niet eens 600.000 mensen. Laten we hierin geven. Meneer Rojan, vandaag heeft u een bereidverklaring in ontvangst mogen nemen. Hoe heeft u dit ervaren? Nou, leuk is, na lang wachten hebben we dit gekregen. Er waren eerder ook andere, maar niks eruit gekomen. En nu eindelijk wel. Hoe lang heeft u? Voor deze, nou, niet lang. Deze is heel snel gegaan. Niet verwacht dat het zo snel zou gaan. Het is 2 maanden zo denk ik, als ik heb gewacht. Ja, en anderen waren jaren al bezig, niks. Had u het al opgegeven? Nee, toen ik over deze hoorde, ben ik gelijk ervoor gegaan. En gaat u heel binnenkort bouwen? Nou, als het mogelijk is, dan wel. Even kijken hoe de andere zaken lopen. Want we moeten nog een paar dingen in orde maken ervoor. En dan, ja, nadien wil ik wel gelijk beginnen. Natuurlijk een heugelijk moment. We zijn blij dat deze stap gemaakt is. En net wat ik eerder aangaf tijdens mijn dankwoord, we hebben geloof in dat dit een succes zal worden. Vandaar dat we die stap hebben gemaakt. En we zijn blij gewoon. Wat betekent voor uzelf als persoon een perceel? Voor mij een perceel, vooral nu in deze tijd, het is een duurzame investering voor mij. Is een staart. Kijk, nu kan je niet sparen. Maar als je investeert in een perceel, na jaren gaat het alleen maar in waarde stijgen. Dus
voor mij, ik ben nogmaals heel erg blij.